taart. En hij heeft maar iets van 650 calorieën. Ik ben dus heel bang ineens dat het shop niet meer goed gaat. Want ik draag dus geen blote armen. Als klein meisje vond ik dit zo verschrikkelijk al. Toen Ruben en ik vonden elkaar vet irritant, dus ik ben in mijn eentje gegaan. Lekker? Oh, je ziet mijn concealer, ik had heel veel nodig. Oh, ja, dat kan niet. Je huid is vastgeplakt. Ik denk dat ze dat ook wel heel leuk vindt. Nou, dan lijkt het heel bruin zonder dat het eruit ziet als poeder. Dan lijkt het net taartjes van de bakker, dus dat is even de tip van de dag. Beste vriendin ooit! Ik kom net uit mijn werk en Ruben heeft net een pakket van de grote handel aangenomen. Eigenlijk dacht ik dat er zaterdag al zou zijn, dus ik baal wel. Want ik had zaterdag iets willen posten voor iemand en dat kan dus vandaag pas. We gaan zo snel inpakken en posten. Ik heb ook een nieuwe haarband, ik vind hem echt heel leuk en hij is heel erg licht gewicht. Dus dat is echt top. En nieuwe items allemaal gesorteerd in deze doos. En we gaan even een paar nieuwe foto's maken van nieuwe producten. Kijk hoe leuk deze is. Je weet het maar nooit, hè, op de site of het ook echt zo leuk is in het echt. Maar hij is echt vet leuk. Ruben moest voor mij foto's maken, maar hij doet het gewoon niet goed. Dus we zeggen, trek jij dat shirt en dan doe het op jouw hals. Maar zijn hals is zo dik dat het tot hier komt. Gadver, heel behaard. Stel dat we dit in de shop zouden doen. Oh, bij mij komt hij echt tot hier. Hij wil geen foto's maken. Hij doet het licht zo dat het rondje zwart lijkt. Auw, mijn buik. Het drupt gewoon om die. Het lijkt wel aan elkaar of die ding zit. Nou, doe maar los. Dit is gewoon sportschool, jongens. Je camera vasthouden en dan zit de ketting weer scheef. En dan zit je shirt weer in de plooi. En zo lijkt hij grijs. En zo glimt hij weer. Oh, dit is zo moeilijk. Maar deze is echt heel erg leuk. En we hebben hem dus ook met Amsterdam. Het is zo heet, dus ik lig even hier met de airco. En ik ben dus bezig met de foto's en ze inladen op de site. En Ruben heeft me een lekkere pizza gebracht. Dit is een geitenkaaspizza van de Appie. Dat ik al een keer eens gegeten. Ik weet niet of ik hem had laten zien in de video. Maar dit is zo lekker. Bietenpizza met geitenkaas en champignons. En hij heeft maar iets van 650 calorieën. Wat ik echt heel erg mee vind vallen. Het is een normale maaltijd. En ik bedoel, bord pasta is soms wel meer. Dus echt super chill. Goedemorgen, jongens. Kijk, mijn nieuwe enkelbandje. Daar heb ik gisteren productfoto's van gemaakt. Niemand heeft ze nog besteld, maar hij is heel leuk. En Princess Orbellen. En deze. Zonder bedel. Hi jongens. Ik ben net op mijn werk. Wat zou ik zeggen? Even dit af. Wel leuk dit. Ik wilde zeggen dat ik er voor het eerst niet zo heel erg belabberd uit naar mijn werk. Ik heb de hele dag mijn haar een beetje wild zo gehad, maar ik vind het wel leuk. Wat zou ik maar zeggen? Oh ja, vrijdag is Linda jarig met mijn vriendin dus. En ik wil echt even iets leuks kopen om aan te trekken. Maar het is nu 4:30. En als ik er ben is het 5:00, dan heb ik een uur in Almere. Dat is wel kort. Dus ik twijfel of ik dat ga doen of dat ik gewoon even naar Diemen rijd en enveloppen ga halen. Ik ben dus heel bang ineens dat de shop niet meer goed gaat. Daar ben ik echt bang voor. Want ik heb best wel een grote bestelling geplaatst met nieuwe items. En ik dacht... Huh? Oh, nu zit een kat op het balkon terwijl Ruben er niet is. Hij zit hier. Dus ik dacht, iedereen gaat het helemaal geweldig vinden, maar er is niks van besteld. En het is nu al een paar dagen online en zelfs nu, ondanks de nieuwe foto's niet. Dus ik ben ineens bang dat een paar mensen het gewoon leuk vonden om wat bij mij te bestellen, maar daarna niks meer ofzo. Daar ben ik echt bang voor. We shall see. Ja, eigenlijk wil ik gewoon even, maar ik weet het niet. Of ik ga gewoon Ruben en ik willen sushi eten. Ik ga gewoon de sushi halen, enveloppen halen, boodschappen doen, even in Diemen. Helemaal naar Almere voor een uur vind ik toch een beetje veel werk. Maar morgen kan het niet, overmorgen kan het ook niet. En vrijdag is die verjaardag, dus dan kan ik ook misschien online even iets leuks bestellen. Ik vind deze ketting dus leuk. Dit is dus de enige zilveren ketting die ik verkoop voor 20 euro. Hij is echt zo chill, je voelt hem niet zitten. Ik vind hem heel erg mooi. Hij is kort, maar ook met een hoge shirt zie je hem nog dus wel. Heel leuk. En ik heb gisteren weer een Maria Nia masker gebruikt, dus mijn haar is weer een beetje bruinig. Ik merk dat ik dat toch wel heel erg leuk vind. Welke oorbel heb ik in? Oh ja, de Princess. En ik vind die armbanden zonder bedel toch, merk ik wel heel erg chill. Ach, vind ik het wel heel leuk zonder bedel. Ik wil dus altijd na mijn werk in één keer door. Anders heb ik dus dat ik boven kom en denk, ja, wat ga ik doen? Dus ik vroeg of Ruben de sleutel in de brievenbus wilde leggen, maar was vergeten. Dus nu ben ik boven en denk echt... Ik wil niet meer weg. Ik wil wel weg, maar ook niet. Eigenlijk moet ik ook gewoon rust vinden. Ik moet ook nog mijn hele week vlog editen die morgen online moet. Maar goed, ik moet gewoon even weg. Ik vind dat ik er wel goed uitzie. Ik kom denk ik puur omdat ik een beetje zon heb gehad. Gisteren. Toch? Ik
zie er nu niet uit zoals ik er soms uitzie als ik een dag gewerkt heb. Het was ook wel een relaxe dag eigenlijk. Nu de rapporten gisteren meegegeven zijn, is het gewoon wel relaxed of zo. Oké, Ruben gaat dus mee, dus ik ben even aan het omkleden en ik moet wachten. En ik heb nu dus iets aan wat ik echt vaker zou willen dragen. Dit ziet er echt vet vrouwelijk uit. En het shirtje dus geweldig. Ik moest hem kopen terwijl ik wist dat ik zoiets nooit draag. Want ik draag dus geen blote armen. Al voor kan ik misschien nog wel, maar van zij echt niet. En hierin zie je dus buik. Zie je, met dit licht zie je het wel. Dus zoiets draag ik nooit, terwijl ik dit echt geweldig vind. Zeggen mensen, ja maar als je het wil, dan ga je zich afvallen. Dat is niet zo makkelijk. Dit is wel echt een van de redenen waarom ik natuurlijk al mijn hele leven wil afvallen. Maar dat is al sinds ik geboren ben, dat ik zwaar ben. Ik wil zeggen, dit is leuk. Maar misschien is het wel eigenlijk wel helemaal niet leuk, omdat hij net te groot is, dit jasje. Ik weet het eigenlijk niet. Misschien toch niet. Oh. Dat vind ik zo leuk, dit soort topjes. Ja. Ah, dit geldt voor mijn figuur is eigenlijk ook best oké. Het is gewoon dit. Ik zou iets ook best wel grappig zijn. En jullie zien nu niet hoe leuk dit shirtje is. Kijk hoe leuk. Oh, wat leuk. Dit had ik echt al. Ik weet het echt als een klein meisje. Vond ik dit zo verschrikkelijk al. Ja. En dit dan, jongens. Kijk, op vakantie zou ik het zo aantrekken hoor. Maar om echt door de supermarkt te lopen, misschien kan het wel. Nou jongens, de realiteit van het leven. Ruben en ik vonden elkaar vet irritant. Dus ik ben in mijn eentje gegaan. Mijn eigen ding doen. En dat is natuurlijk sociale. En Ruben zit lekker zijn eigen ding te doen. Zo chill hier. Hallo jongens. Hallo. Ik dacht ik ga niks filmen vandaag. Ik heb niks te filmen. Ik voel me niet zo lekker. Maar ik ben nu al blij want we gaan iets lekkers maken. Ik heb namelijk vorige week deze 1 plus 1 gratis gekocht. Ik heb hem nog nooit geprobeerd. Ik heb hem nu uitgerold. Ik vind het echt super leuk. En ik heb dingetjes verderop. Dus ik ga niet helemaal veel mogelijk doen. Maar dan ga ik dus nu de saus erop doen. En dan allemaal lekkere ingrediëntjes erop. En ik ben echt heel benieuwd hoe die wordt. Laat even weten of jullie deze wel eens gemaakt hebben. Oké, dat potje vind ik alleen al echt super cute. Dat ga ik ook bewaren. Dat is altijd handig in de klas. Maar kijk hoeveel tomaatsaus. En ik hou echt van pizza met veel tomaatsaus. Dat is echt super chill. Hashtag not healthy. Lekker? Deze jongen heeft er wel zin in, hè? Jongen? Nee, heel vies al. Waar zou Noah nou zijn, jongens? Noah, waar ben je? Kijk, schattig. Noah. Oh, Fluff. Fluff. Fluffy. Fluffy. Jongens, het leven is zoveel mooier als je katten hebt. Ik wou kittens zeggen, maar het zijn geen kittens. Doei. Doei Noah. Doei Noah. Doei. Hey, goedemorgen jongens. Ik vind het echt leuk, want ik ben nooit zo van het combineren van goud en zilver. Dit zijn 2 nieuwe kettingjes die ik op de shop heb gezet. Oh, je ziet mijn concealer. Ik had heel veel nodig. Maar deze oorbelletjes zijn dus zo'n soort aparte kleur goud. Dat het dus wel met zilver kan. En ik heb dus een nieuw jurkje aan. En dit is mijn 2e jurk van Mama Licious. Deze kwam gisteren binnen. Nou, ik vind het zo leuk. Gewoon, er zat een riempje bij, maar kijk, dit is het enige rare. Die begint dus hier. Dus dat is het enige een beetje minpunt. Maar ik vind dat het niet erg is. En ik draag hem dus zonder riem, want ik vind dat hij niet te groot is. Dus, nice, ik ga naar mijn werk. En ik heb net een weekvlog online gezet zonder thumbnail. Want we hebben daar nog geen tijd voor gehad. Hallo jongens, welkom in het leven van drukke mensen. Uit mijn werk, meteen door. Ruben uit een afspraak, meteen door. We zijn nu als een gek aan het bikkelen om voor 6. Want als het goed is, kan het op postkantoor tot 6 uur. Orders maken, daar ligt het allemaal. Het is echt mega veel. Echt mega leuk, maar even bikkelen nu. Zodra je vast zit, moet je direct trekken. Ruben zit vast aan een armband. 1 seconde lijm, deze lijm is echt insane. Het is echt niet normaal deze. Wat moet je nu doen dan? Wat moet je nu doen? Ik had meteen getrokken, het was een stukje van mijn huid eraf. Oh, ja, dat kan niet. Je huid is vastgeplakt. Wie wil een stukje armband met zijn huid eraan? Wat moet je dat niet doen? Als je het doet, moet je het draaiend doen. Je bent ook niet in de mood vandaag. Je doet alles fout. Oh. Vel erop of niet? Weet ik niet, kijk. Zit er nu vel aan die armband? Nee. Die gaan we niet meer verkopen. Nee. Hey jongens, ik kwam net even werken. Ik ben echt in tijden niet zo moe geweest. Maar meer moe als in mijn energie. Soms ben je moe en soms is je energie gewoon op. Dat is iets anders, nee?
Maar echt. Nee, ik wil alleen maar slapen. En nu heb ik dus een verjaardag van Linda. En dan kom ik nu thuis, is het ook nog eens 27 graden binnen. Ik kan niet meer. Ik ga. Ja, maar ik ga douchen en ik ga denk ik ben expres een beetje bij tijd naar huis. Maar ik ga denk ik een uur slapen. Ik kan niet meer. Ik wil nog wel even mijn outfit laten zien, want die vind ik heel leuk. Dat draag ik dus nooit. Op camera ziet het er niet zo leuk uit. Het is echt heel leuk. Kijk. Deze ketting is echt ontzettend leuk, maar ik wil hem echt elke dag om. Ik ga echt even douchen, make-up afhalen en even liggen. Geen kracht meer voor. Ruben is orders aan het doen. Heel veel orders. Oké, ik moet echt even gaan opschieten, maar ik was Linda's cadeau aan het inpakken. Super leuk, want ik heb dus een horloge van Mockburg voor haar. Ik heb haar, ik weet niet of ik het al verteld, ik heb haar een keer gevraagd welke zou ik nemen. En ze weet niet dat ik die voor haar heb besteld. Super leuk. En ik dacht, ik wil iets van mijn shopper bij doen. Maar zij is niet echt van de. Zij is echt van heel erg minimalistisch. En de echt minimalistische dingen die ik heb, daarvan heb ik er allemaal nog maar één op voorraad. Dus die wil ik niet geven. Die wil ik gewoon nog kunnen verkopen. Deze zijn nog niet in de collectie, maar ik denk dit is echt perfect voor iemand die niet van too much houdt. Dit is heel erg klein. En ik wil toch iets van mijn shopper bijgeven, dus die heb ik er zo opgeplakt. Echt heel leuk. En deze megakaart. En nu ga ik hem even snel opfrissen. Ruben heeft ook nog even een Wild Girl bracelet gemaakt. En ik denk dat ze dat ook wel erg leuk vindt. Dus nu ziet het er zo uit. Een beetje vol, maar wel leuk. Nee, ik zit in de auto, ik heb een beetje opgefrist, maar ik ben meteen alweer bezweet. Ik wist niet wat ik aan moest, maar ik heb maar gewoon dit jurkje aangedaan, want het is wel echt perfect. Want we zitten gewoon, dus ik hoef niet bang te zijn als hij omhoog waait of iets. En wat heel lekker is, is dat hij heel veel stof heeft. Dus je kan hem lekker tussen je benen doen als je een beetje plakt. En hij is gewoon vrolijk. En ik heb leuke sieraden erbij aan. Ook die oorbellen die ik nu alleen heb gegeven. Oh, je ziet het goed. En ik heb echt super chill poeder dus nu. Ik had op Instagram verteld. Van Miss Lynn of zo. Daar lijkt ik heel bruin zonder dat het eruit ziet als poeder. Tenminste, het poeder wat je ziet is gewoon normale poeder. En dat bruine poeder is echt top. Dus geen foundation. Ik ga nu rijden en het is bloedheet in de auto. Ik heb er wel zin in. Ik was echt kapot, maar ik heb, als ik me dan instel van ik heb verjaardag, dan gaat het gelukkig wel weer goed. Maar ik ga niet meer uit. Ik ben echt zo'n oma. Maar denk ik van ja, ik sta 6:30 op. Ik trek het dan echt niet om uit te gaan. Om te werken en verjaardag en nog uit. Maar gelukkig snapt Linda dat. Dus, ik heb dus de hele week heel erg last van mijn maag gehad. Eigenlijk al 2 weken. Daar heb ik ook slecht geslapen en ben dus ook niet helemaal lekker. Dus ik ben bang dat als ik iets ga eten dat het niet goed gaat. Dus ik ga niet te veel eten. Wat natuurlijk hartstikke goed voor me is. Maar ik ben normaal iemand op verjaardag die hartstikke veel lekker eet. Dus. En ik vind wel dat ik er goed uitzien voor een dag werken. Dus dat is top. Waarom kijken ze naar mij? Nou, oké. Doei. Petjes. Oh, oeps. Dat heb ik altijd. That's one cute. Wil je iets vertellen zelf? Nou. Ja, die liggen alleen maar bij elkaar. Oké, dit zijn dus schelpen van de Albert Heijn. Schelpen. De bodem. En dan heeft ze er hak veel fruit in gedaan. En dan lijkt het net taartjes van de bakker. Dus dat is even de tip van de dag. Zou jij als je stijl deed en ik niet. Hallo. Echt niet. Het is inmiddels bijna 15:15. Het was echt heel leuk. Ik heb natuurlijk niks gefilmd. Want dit ben ik. Niemand wil natuurlijk in beeld. Maar het was echt super gezellig. We hebben echt een hele leuke meidenavond gehad. Het is wel leuk, want ik ken die meiden allemaal goed. Niet goed, maar wel door verjaardag. Zie hoe snel ik film. Hij is nu aan het filmen. Oh, wat gaan we doen? Ik zeg net, nou, niemand wil beeld. Ik wou zeggen, het was echt heel gezellig. Ja, het was heel gezellig. En jullie gaan nu uit. En ik ga ze dus brengen. Ja, echt super lief. Want het is echt een 15:15. Ja. Ja. Oh, Linda. Wow, iemand die op beeld wil leuk. Nee, het was echt heel leuk. We hebben echt zo'n meidenavond of zo. Wat ik vroeger altijd had met vriendinnen. Ja. Kletsen over meidenonderwerpen. Kijk jongens, Linda heeft het cadeau om. Ze is er heel blij mee. Oké, ik zit nu in de auto en ik breng nu mijn beste vriendin die niet in beeld wil. Yay! Party! En Mariska! Beste vriendin ooit! Linda en Mariska gaan partyen! Woehoe. Maar wacht, zo weet dat je Linda heet? Nee. Nee? Ik heet geen Linda. Oké. Laura en Mariska gaan partyen! Woehoe. Ik ben eruit geknippen. Knip die Linda weg. Ew. Laura en Mariska. Laura. Doei. Jij weet niet wanneer je moet stoppen nog. Wat? Waar is Mariska in de film? We zitten dus in de auto, maar dat hadden we toch al gezegd? Maakt niet uit. Je hebt niet eens drank op. Ik vind het zo grappig. Ik ben de Bob. De verantwoordelijke Bob. Ik ga ze nu naar Rembrandt brengen, maar dat hadden we al gezegd. Oké. Doei. Iemand met zwart haar of bruin haar, helemaal prima. Blauwe ogen, groene ogen, bruine ogen. Helemaal goed. Alles op wat er bestaat. Maar, ja, de kijkcijfers kelderen met de minuut. Ik ben real met je. We zitten hier gewoon in de cab.
Ze is hier in de cap. Oh, ik vind Charlotte echt from de beste Charlotte. Vriendin ever. Charlotte is echt de beste vriendin ever, want die brengt ons nu gewoon even naar Rembrandt. Echt? Terwijl het gewoon een half uur rijden in totaal is. En daarna gaat ze pas slapen. Nou, ja. Geen video morgen, dat is wel jammer. Ik heb echt een hele lange video nu. Ik ga niet meer video editen. Kijk eens, film. Hi jongens, ik ga de weekvlog hierbij afsluiten. Hij is heel erg kort. Dat is niet omdat ik heel veel heb weggeknipt, omdat ik gewoon geen materiaal heb. Vlog eindigt voor jullie op vrijdagavond. Daarna was ik echt, het is nu alweer later, daarna was ik zo moe het hele weekend. Alleen maar gewerkt en geen leuke dingen gedaan, gewoon kapot. Ja, zondag had ik wel nog leuke dingen gedaan, was mijn camera vergeten. Dat is echt even heel weinig. Op dit moment is het dinsdag 17e zeg maar. Dus één dag voordat de vlog online komt en ik maak nu even een afsluiting voor jullie. Op dit moment ben ik echt gesloopt en is het nog 2 dagen tot ik ga werken. En ik had geen afsluiting, dus die doe ik nu. Over een paar dagen gaan we op vakantie, dus straks komen er echt leuke vlogs aan. En ik wil even zeggen dat de shop ook dicht gaat over een paar dagen. Zaterdag is de laatste dag dat je orders kunt doen. Maar kunnen ze niet gewoon orders doen, maar dat ze gewoon heel lang moeten wachten? Ja, kan, maar de verzendduur is dan minstens 3 uur. Ja, en dus sorry voor deze korte vlog, maar dat was het leven. Dus heel erg bedankt voor het kijken. En Ruben heeft hem trouwens niet geëdit dit keer. Ik kom net uit de groep 8 musical en ik heb hem net nog moeten editen. Dankjewel Ruben. Doei. Ja, waarheid.